Je was al eens eerder hier geweest? Nee, of niet? nee. Oh, dit is een winkel voor en door kinderen met beperkingen. Ja. Wij als ouders helpen dus gewoon om onze kinderen verder op gang te gaan helpen, zeg maar. Ja. De bedoeling is van Stichting Mettalenten dat we dus hun verder gaan helpen met educatie en zelfredzaamheid. En dat doen we dus door middel van in eerste instantie deze winkel te hebben. Als ze straks echt van school afkomen, want ze zitten er nu gelukkig nog op school, hebben we straks dus dat ze dus meer zelfredzaamheid hebben. Ja. Hoe is het om hier te werken? Leuk op zich. Zeker. Want wat doe je al hier? Vooral de vakken vullen, klanten te woord staan, helpen met afrekenen als het druk is. En dat geeft een goed gevoel. En waarom je altijd zo'n goed gevoel? Ja, het geeft je wel iets dat je hoort bij de samenleving, om zo te zeggen. Je staat wel voor anderen klaar, ondanks dat je zelf ook een beperking hebt. Hoe vind je het om hier te werken? Ik vind het op zich wel leuk. Want wat doe je hier al hier? Ik kom hier af en toe in een weekend kom ik even helpen als er nog echt hulp nodig is. Mijn moeder alleen is. Echt, als het desnoods moeilijk wordt, dan kom ik er wel even bij. En als het te druk wordt, dan ga ik meestal weer naar huis, want ik kan niet over heel veel prikkels. Als we even wachten, dan kunnen de heren dat leeghalen achter. En dan komt zo de tas even terug. Deze tas kunt u houden. Hoe gaat het met de winkel? Zover ik steeds hoor van mijn ouders goed. Die werken hier ook wel als vrijwilliger. En ook wel positieve verhalen over de omzetten en dat soort dingen. Daar ben ik blij mee. Op 14 februari, de dag van de liefde, zijn we geopend en we hebben 2 sponsoren gevonden die dus eigenlijk deze toko betalen, huren. Ja, en vervolgens gaan wij ons best doen om zoveel mogelijk spullen te verkopen. Nieuwe spullen hebben we hier te staan, ingebrachte spullen hebben we daar te staan. Dit is voor dit wereld. Leer je sterk ding? Hoe je dingen op een locatie moet zetten, hoe je met geld moet omgaan, met de kassen moet werken en zulke dingen. En gaat het hier wat goed hoor? Soms wel, soms niet. Want wat is soms nog wel lastig dan? Vooral de kassen, want dan moet je dat soms zo doen en dan zo doen. En als je dat niet goed doet, dan komt er of een piep of je krijgt weer commentaar van iemand anders. Dus dat is nog op zich nog wel lastig, ja. Know what makes it better. Remember the colors call.